stervende zwanen. Dag Chris. Welkom. Of ja, ik moet eigenlijk altijd mijn eigen welkom eten. Dat doet eigenlijk altijd een beetje verkeerd eigenlijk. Goedemiddag. Goedemiddag. Hoe is het? Ja, ça va. Een rustige dag. Ja, ik ben gisteren nog eens gaan fietsen. Ik fiets nog steeds, maar vandaag heb ik dat niet gedaan. Is dat om, mocht er iemand nog bellen, of is dat volledig? Eigenlijk, daar hoop ik al niet meer op, maar ja, ik fiets gewoon graag. Dus. Ja, dat kan ik mij wel voorstellen natuurlijk, na zoveel... hoeveel jaar heb je prof geweest? Toch een tijdje, hè? 11 jaar prof. Ja, dus dat maakt eigenlijk altijd een heel groot deel van je leven uit, sowieso, denk ik. Zeker, dat is... de koers is begonnen op mijn 9 jaar, dus op zich ken ik niks anders. Nee, inderdaad. Heb je eigenlijk nog andere sporten gedaan? Ik heb nog, denk ik, 8 jaar basketbal gedaan. Ik heb vrij lang ook turnkring gedaan. Maar dat was gewoon recreatief turnkring. Ja. Basketbal was wel competitie. En dan heb ik nog wel van andere sporten geproefd, maar dat was nooit niet lang. Nee, de koers was altijd wel hetgeen wat je draagt. Ja, en zeker de eerste 5 jaar. Ik koerste wel, maar niet voor te zeggen veel. Of ik ging wel veel fietsen. met fietsclubs mee of met een paar vrienden. Maar ik ging alleszins niet trainen of niet echt specifiek koersen. Wanneer is dat al veranderd? Eigenlijk op mijn 20 jaar, denk ik. 19. Ah, oké. Toch redelijk laat eigenlijk, toch? Ik koerste ervoor wel, maar ik zat altijd in een vrij kleine ploeg. Of ik was niet echt super geïnteresseerd voor interclubs te rijden. En iedereen wou maar interclubs rijden. Dat was niet echt mijn ding. En dan bij de beloften is eigenlijk... Ja, dan ben ik mijn broer verloren. Ging ik voortstuderen. Dat ging niet goed. Dat was allemaal heel kort opeen. En ik heb gezegd, ik ga een jaar koersen. En dan zat ik bij een ploeg van Ingel Münster. Van Ingel Münster? Wij zitten vooral duidelijkheid in Zoersel. Dus ja. Ingel Münster is zelfs van mijn kant nog een eindje. Dus, Exact. En ja, ik had dan een half jaar gestudeerd. En even gestopt. Ik ging mijn school veranderen. En daardoor wat meer gaan fietsen. Dan word ik ook beter. Ja. En ik reed mijn eerste topcompetitie en ik reed direct een tweede. En ja, ik was vertrokken eigenlijk. Want bij de beloften heb je ook wel in 2009, denk ik, dat was. Ook wel direct de Ja, dus eigenlijk was 2007 was mijn eerste jaar dat ik echt interclubs reed. Mm-hmm. Ja, en dan ben ik eens een week naar Spanje gaan trainen. Ik kwam terug en ik kreeg tweede in de topcompetitie in Zellik-Galmaarden. Mm-hmm. Dat is eigenlijk voor mij de opening geweest naar een stapje hoger in het fietsen. En dan ben ik naar de jeugdploeg gegaan van Lotto. Dat was toen Davo. Ja. Dan heb ik wel wat koersen gewonnen. En het jaar daarna was dat in 2009. Dat was het jaar dat je Europees kampioen geworden bent. Dat was in België zeker, hè? Ja, in Hoogleden Gids. Ja, inderdaad. Waar ik dan nog een paar jaar later zeker, met Topsoort Vlaanderen, dan bij de profs ook BK was. Ah, ja. En dan won Gilbert. Ja, ja, juist. Ja, dat is inderdaad 2000 en zoveel. Ik weet het ook al niet meer. 10 of 11, ja. Ja, ik denk 2011 was al sinds het jaar dat hij ook bijna alles won, Gilbert. Ja, ik denk dat het 11 was. Ja, inderdaad. Iets was. Ja, dan denk ik dat we met 13 voorop waren. Ja. En dat ik 12e was. En Kenny de Haas 13e. Denk ik, hè. Maar de kopman had wel gewonnen, dus dat was... Die heeft er al wat... Vanaf die weg waren, heeft, denk ik, toen Bakelands in de Haas veel op kop gereden. Er waren er 3 van Lotto mee en denk ik 4 van Quickstep. Ja, 2011 is... zit want, ver in mijn geheugen, maar toen zegt mij inderdaad wel nog iets. Toen was het vooral Bonen, Gilbert. En, ja, inderdaad. Ja. Maar 2009, 2 jaar eigenlijk eerder... Europees kampioen. Ja. Hoe herinner je die koers zelf nog? Want dat was wel... Ja. Ja, dat was een zalige om een kampioenschap in eigen land te rijden. Ja, sowieso. Ja. En ja, dat was ook het eerste jaar dat ik eigenlijk geselecteerd werd door de nationale ploeg. Ik had het jaar ervoor ook 1 of 2 koersen gedaan. En dan, toen zat ik in de pool, dus dat was wel leuk. En, ja. Direct prijsrijden, dat is wel zeker. Bondscoach was dat toen? Jean-Pierre Dubois. Ah ja, oké. Okay, ja. Ja, toen gewonnen, was de eigenlijk ook leider, denk ik, die de sprint aantrok? Nee, wij waren met 4 of met 5 weg.
Oké. Okay. En Keukelaar zit in de groep erachter. Oké. Okay. En die kwamen eigenlijk in de laatste bocht bijna aansluiten. Oké. Okay. Maar ik ben eigenlijk beneden aangegaan. Ik denk dat het nog 300 meter was. Dat is nog redelijk ver dan. Ja, maar dat was zo licht oplopend. Er was er een van dat groepje van vijf weggereden. Maar ik had de laatste 3 kilometer gewoon gepokerd. Ik had niet meer overgepakt. Ik had gewoon puur gerecupereerd. Dus. Ja. Ik had nog een cartouche zitten. Okay. En dat was dan licht oplopend. En, ja, je wist dat, je werd er al gepasseerd een paar keer. En ik heb mijn spurt ingezet vanaf het omhoog ging. En dan kun je ook veel meters goed maken. Hè. Want ik denk dat Jaroslav Maric voor was. En die had dat wel een serieus gat, maar die viel helemaal stil. Mm-hmm. Ik was dan opkomende man en ja, ik vloog er eigenlijk over. Ja, het was een beetje een sprint van stervende zwaan om de podcastnaam even makkelijk te krijgen. Ja. Maar toen, ik weet niet of je de uitslag van toen nog weet, maar het was Ivan Langberg die mij zei dat in de top 10 ook Peter Sagan toen tussen zat. Exact. Dus er wel een paar mooie namen. En Marcel Kittel ook, denk ik. Ja, inderdaad. Dus ja, en het jaar daarna wonnen die direct in Parijs-Nice. En ik denk dat ze het jaar daarna in Parijs-Nice 3-4 ritten wonen. Die inderdaad met die een aantal ritten wonen, waardoor dat hij helemaal omhoog klom met Liquigas toen. Ja, exact. Dus heb je die gasten ook effectief leren kennen? Ook? Eigenlijk niet. Nee, waarschijnlijk. Hè. Dat is moeilijk om sowieso sommige van die figuren te leren kennen. Dat is de selectie waarschijnlijk enkel. Hè. Ja. Ik heb die niet... Ja, dat was zo eerder van, het jaar ervoor, daar won ik en nu winnen die daar ineens. En voor mij was dat was ineens een grote stap dat die gemaakt hebben, maar ja, het kan. Ja, uw stap was eigenlijk niet... was ook een goede een grote stap, maar vooral duidelijk. Hè. Van de belofte naar de pros gaan is gewoon al een grote stap. Ja, ja. En ik heb mij geweerd bij het Opsters Vlaanderen. Ik heb zelfs een paar koersen gewonnen als eerstejaarsprof, dus dat is... Dat zijn goede papieren. Ja, want hij reed eigenlijk bij de jeugdploeg. En hij had ook stage gekregen bij Lotto. Bij Lotto. En toch gekozen voor Topsport Vlaanderen. Is dat omdat het een duidelijk project is? Van, ik had al 4-5 keer met Lotto contact gehad. Mm-hmm. En elk waren ze niet geïnteresseerd. En dan vlak voor het Europees kampioenschap, aan de start, kwam Walter Plankaert naar mij een hand geven. En die zei, vanavond moeten we eens klappen, hè. En ik was daardoor wel gecharmeerd. En ja, inderdaad, na het Europees, wou Lotto mij dan toch. Mm-hmm. Maar dan voelde ik me eigenlijk een beetje in mijn gat gebeten. Ja, en dan had ik alles nog eens goed laten bezinken ook. En ik denk dat ook voor je carrière, voor je jonge gast, ook een betere evolutie is om naar Topsport Vlaanderen te gaan. Dan direct naar de grote ploeg Lotto, om dan in dienst te rijden. En na 2-3 jaar misschien einde carrière. Ja. En daar heb ik al veel over liggen denken. En achteraf gezien is dat wel de goede keuze geweest. Ja, want ik denk dat je als sprinter bij dat soort ploegen ook wel de kans krijgt. Bij topsport, we helpen elkaar ook. Nee. Maar dat is niet... Er zit geen... Ja, iedereen krijgt zijn kansen, heel het jaar door. En, dus dat is wel mooi. Je bent ietsje vrijer. Ja, inderdaad. Ja. Je hebt eigenlijk, de lijst is ook enorm, hè, van het aantal mensen die... Er zijn, die als je terug ziet hoeveel goeie dat daar zijn uitgekomen... Ja, absoluut. Dat is, ik denk dat het soms beter is. Niet voor iedereen. Er zijn altijd supertalenten. Ja. Maar ja, ik wist aan mijn eigen... Ik ga niet... Mijn stappen gaan trager gaan. Ja, ja. Maar dus ik had zoiets van... Ik ga liever naar daar. Het is dikwijls slimmer om dat van jezelf te weten dan te denken van... Ik ga die stappen allemaal overslaan. En ik denk dat je die stappen kunt zetten. Maar je kunt ook verrekt net dan. Nu, we zitten hier eigenlijk in Zoersel. We zitten in Café Frengal. Misschien eerst eens uitleggen wat dat juist is. God, dat is een... dat was eigenlijk een passie. In 2008, 2009 had ik al zo'n idee van... Ik wil een koffiehuisje met een fietsstand. Mm-hmm. Ik had een heel concept in mijn hoofd zitten. Ik had nog geen echt businessplan klaar, maar ik had dat wel de voorbereidingen eens op papier gezet. En toen zeiden er een paar tegen mij, dat gaat toch nooit niet werken. En als je dan ziet, zo in die 10 jaar daarna, zijn er hier en daar wel die concepten uit de grond gekomen en die marcheren. Dus op zich ben ik wel blij daarom. Dus ik had toen eigenlijk al die gedachten en de interesse in de koffie. En ook als coureur, als fietser, als je ergens in ga. Ik dronk niet graag die zoete drankjes onderweg. Als ik stopte. En water drinken, dat is maar water. Dat is maar water, ja. Ja.
Zelfs ben ik wel in de koffie gerold. Ik zocht wel zo mijn plaatsjes op altijd. En dan is het eigenlijk helemaal ontbolsterd toen ik thuis een professioneel machientje heb gekocht. Een single, een één pit gewoon. En ja. dat is voor thuis perfect. Mm-hmm. Ja, en dan heb ik zo abonnementen gehad bij verschillende branders. Heel veel verschillende koffies geproefd. En op den duur was ik niet meer tevreden en ik zei, ik kan dat beter. En dan, ja, gaan praten met een brander die naar mijn goesting, mijn ideologie werkt. Mm-hmm. Op de correcte manier. En ik heb zo een paar waarden en normen die ik wel hoog acht. En zo wil ik werken. Ja, rond ecologie dan bijvoorbeeld of zo? Of? Vooral vers. Versheid, ah, ja, okay. Kwaliteit. Maar dat heeft dan een prijs. En ja, maar ik kan ook niet gaan concurreren met de supermarktprijzen. Nee. Ze kunnen dat niet aan. Nee. Dus ik wou iets beter maken. Mm-hmm. Ook iets duurder is, maar dat wel correct is. Ja. En ja, dat heeft al wat jaren ingehouden, maar het werkt. En ik ben er wel fier op nu dat ik mijn eigen blend heb gemaakt. Ja, dat is wel tof. Want we waren net ook aan het vertellen nog voor we hier op al die knopjes geduwd hebben. Ja. Dat je ook bezig bent met een kerstmis blend. Exact. Was er verschillend aan dat soort blend dan? Of ja, de kerstblend is eerder gewoon een iets kruidigere koffie. Ja, ja. Die in de winter wel meer tot zijn recht komt, vind ik zelf. Ja. Dat geeft een warmer gevoel, een wintergevoel zal ik zeggen. Ja. En ja, we koppelen dat dan aan kerstmis. Als, dat is toch altijd een leuk moment. Ja, het is dat. Vandaar. En kunnen mensen dan, misschien nu in deze tijd misschien niet, maar kunnen mensen hier dan ook effectief iets drinken? Ook, of? Nee. Ah, okay. Het is enkel verkoop. Ja. Oké, okay, zo. En je doet dat nu anderhalf jaar, maar hoe... ik vraag me altijd af, wat trekt u er dan zo aan in het koffieverhaal, dat blijft Ja, ik heb nog meer plannen, zo gezegd. Ik zou wel een plek willen creëren waar je wel een koffie kunt gaan drinken. Ja. Dus dat zit nog altijd in het achterhoofd en dat wil ik nog wel gaan doen. Maar ik ga dan niet zomaar ineens de deuren openen. Zeker nu niet, in deze tijd. Nee. Het is een beetje lastig om nu iets te beginnen. Ja, het is heel moeilijk om nu in te schatten wat er binnen 3 maanden, binnen 3 weken, binnen 3 jaar bijna... Er is veel veranderd vorig jaar. Dit jaar. Ja, dit jaar. Maar... Ja. We willen allemaal dat vorig jaar is. Ja, het is 19, echt, hè, zo gezegd. Ja, december 19 is dat eigenlijk uitgebroken. Dus. Ja. Het is allemaal heel veel veranderd, inderdaad. Het heeft ook, hoe heb je het eigenlijk voor u als renner, maar ook gewoon als mens beleefd? Want het is gek, denk ik, hè, geweest voor iedereen. Maar voor wielrenners die constant hun schema zagen opschuiven, denk ik ook. Ook, en je doelen werden zo wat weg. Ja. Alles was onzeker. Wanneer gaat de koers terug open zijn, wanneer dit? Ze kunnen niet ineens zeggen, oh, nu is het open. Dat vraagt altijd planning. Dus het was allemaal zo onzeker. En gewoon doelloos rondrijden, vond ik dat. Dat was niet altijd even simpel. En ik koos zelf, van de dag dat elke lockdown was, koos ik zelf voor... Dus ik ga eerst 2 weken rusten en dan terug gewoon opbouwen en... Het ging toch altijd meer dan een maand overgaan voor de eerste koers zeker was. Ja. Dus je had in principe nu tijd voor je klaar te stomen. Maar dat werd eigenlijk al niet echt in dank afgenomen door de ploeg, dat ik ging rusten. Maar ja. Het is ook niet veel. Ja, had ook weinig perspectief op dat moment, denk ik. Ja, er was eigenlijk niks. Ze waren eerder tegen ons aan het zeggen van trainen. Want straks gaat de koers terug beginnen. Maar dat was niet realistisch naar mijn denken. Ik zei direct van, dat gaat minstens 3 maanden duren voordat er terug iets... Ja. En het heeft effectief toen 3 maanden geduurd voordat er versoepelingen waren. En het heeft nog langer geduurd voordat het eerste koers was. Ja, want... En dan de helft van de koersen waren afgelast. Ja, ook al. Dus enkel de jongens die eigenlijk de tour reden, hadden een degelijk programma. Niemand was niet echt vermoeid. Dus die dat een tour hadden gereden, die kwamen eruit, die waren goed, die waren niet vermoeid. En die reden goed, dus er bleven ze mee koersen. Dus eigenlijk... Ik heb dit jaar niet gekoerst. Hoeveel koersen heb je gereden dit jaar? Ik heb er zelfs geen idee van. Ja. Echt geen idee. Als er 30 zijn, zal het veel zijn.
Ja, het is, want ja, af en toe zat er wel een hele lange periode tussen ook, denk ik. Als zo van... Ja, en dan hadden we een stage. Dan was ik eigenlijk goed. Ik had die 5 weken ervoor elke week 20 à 25 uur specifiek getraind. Een stage gedaan en dan aan mijn eerste koers al binnen 3 weken. Ja, en dan mist je heel je trainingsarbeid. Ja, inderdaad, dan is het eigenlijk alweer voorbij. Ja, want dan heb je in de bergen getraind en dan is dat eigenlijk goed. Dan heb je een week recuperatie nodig en dan zou je moeten koersen. Maar dan was er nog 2 weken te overbruggen. En dan kun je die vorm dat je dan hebt, die kun je niet houden. Dus die brokkelt weer stil af en dan is het koers. Ja. En dan waren er jongens die al gekoerst hadden, want dat waren die voor het tourprogramma. En ja, ik raakte niet in vorm, alleszins. Nee. Maar ik heb het ook al wel bij andere mensen ook gehoord, dat ook zo een beetje hetzelfde verhaal. Dat het heel moeilijk is om dat 2020 voor heel veel mensen in het algemeen. Maar ik denk dat dat in parallel loopt met heel veel andere zaken. Het gewone leven, het gewone werken. Ja, het is dat. Het enige voordeel dat je hebt in dat soort, dit soort periodes, dit soort jaar, om dat helemaal, dat je er wel uit leert, denk ik. Hè? Ergens wel. En in het begin ook. Dan doet dat iets deugd. Hè? 2 weken. Ja. 2 weken was dat leuk. Even rust, iedereen bleef thuis. Iedereen kon thuis wat opruimen, zogezegd, of kleine klusjes doen. Maar dan waren die gedaan, dan zijn ze erbij gebeend. En dan... Ja. En dan is van, en nu? Ja, inderdaad. ik ben nu verhuisd in die periode, maar ik woonde daarvoor niet ver van de café van mijn tante. En die zei ook van, hoeveel keer kan ik mijn café schilderen? Ik kan het niet blijven schilderen, nu dat we toe zijn. Dus op de duur moeten we wel... Nee, ze hebben 1 keer een steunmateriaal, een steunpremie gehad. Mm-hmm. Maar ik denk, de tweede keer is er niks... Ja, ik weet het eigenlijk niet. Ik weet niet. Er is zo niks van in het nieuws geweest. No. Maar ik heb inderdaad ook wel wat cafés gezien. Zo, die hebben hun charme. En in jaren klein werkjes gedaan. En nu ineens, in die lockdown, boom. Ook alles gedaan. Kei proper. En nu staat dat er dicht. Ja. Ook weer zonde. Hè. Ja, die hebben dan allemaal investeringen gedaan. In het zogezegd het veilig aan te pakken. En, maar ze moesten allemaal terug dicht. Dat was een beetje... Ja, ik had alleszins heel veel vraagtekens bij. Ik respecteer alles, maar ik stel wel heel veel vragen bij heel veel beslissingen. En, ja, ik heb ook het gevoel dat je geen vragen meer kunt stellen. Of dat je dan bij sommige mensen zoiets hebt van... Je mag er geen vragen over stellen, want dan zijn ze zogezegd al direct sceptisch tegenover het virus. Ja. Terwijl het een heeft niets met het ander te maken. En dan de directe reactie, ga maar eens aan spoeten. Ja, maar dat heeft niets met... Hey. Het zijn maatregelen soms die soms heel vreemd in elkaar zitten, maar kunnen er ook allemaal niet veel... Maar heeft 2020 ook met het hele corona-verhaal ervoor gezorgd dat je nu op dit moment officieel of niet officieel op pensioen bent als wielrenner? Ik denk dat de corona het wel een jaar vervroegd heeft. Ja, ja. Op zich vind ik het niet erg. Ik mis het niet. Mm. Ik heb het 11 jaar gedaan, zoals we al gezegd hebben. Ja. Ik zal het misschien wel gaan missen. Ik hoop dat mijn connectie met wielrennen, met de koers, wel gaat blijven. Ik denk dat wel. Mm. Maar ja, ik had graag nog 1 jaar gekoerst. Maar zoals dit jaar was, en zoals de vooruitzichten zijn, heb ik er eigenlijk wel... Kan ik er vrede mee nemen? Ja. Want ik heb er echt niet van genoten dit jaar van de koers. Dan is het ook je komt meer, aan de start. Ja. Er staan 30 meter van de bussen staan hekken. Er mag niemand nog bij. Je ziet niemand. Het is zo, het komt allemaal zo kil. Zo. Ja. Je moet aan het podium gaan tekenen. Ze roepen uw naam, er staat niemand. Ah, dat is gewoon grappig. Maar... En dan staan er zo bij stil. Van, dan stel ik je mijn vraag, voor wie of voor wat doe ik dat hier nog? Ja, inderdaad. Dan, ja, want... Voor de mensen thuis in de zetel die naar de koers zien. Maar, Ik denk dat je dan wel misschien... Misschien is dat je anders weinig beseft of weinig mee bezig bent, maar dat je dan wel beseft van hoe plezant dat wel is om dat te kunnen doen als er volk staat. Daar heb ik altijd heel veel van genoten. Dat geeft mij altijd energie. Ja. Van gewoon het menselijke aan heel dat ding. Dat de fans, de supporters, ook zo dicht kunnen komen bij ons. Ja. Soms, je moet wel ergens een grens stellen voor je eigen ook te beschermen. Ja, tuurlijk, Maar ik vond dat wel mooi, dat hij in het wielrennen zo dicht... De mensen konden heel dicht bij u komen.
denk dat je ook iets uniek is in andere sporten. Ja, ja, inderdaad. Ik ga soms aan de basketbal zien. Je komt niet bij die... Nee, komt jij niet in de buurt, hè? En voetbal ook. In voetbal helemaal niet. Er staan zelfs van die Hera zeker tussen. Ja, ja, zoals bij de bus en zo ook. Dat je denkt van, ja, dat is heel vreemd. Ik herinner mij ook nog dus, dat ze af de, van de bus stappen kunnen. Ja, ergens een zulte waarheid, denk ik. En als ze ook allemaal met hun koptelefoon zo van die bus stapten. Als ik daar een keer naar een wedstrijd ging kijken, dan dacht ik ook van... Dat helpt niet in, in de beleving van de mensen, maar blijkbaar... Ja, dat, er is een overvloed. Hè. Er zijn zoveel mensen dat ze zo'n materiaal nemen. En dat die sporters, ik kan ook soms begrijpen, dat die hun eigen dan zelf gaan afschermen. Want er staan 500 man achter een ding, uw naam te roepen. Ja, ja. Op den duur, ja. Schisselijk. En als je er ene een handtekening geeft... Dat is vooral, hè. Moeten ze alle 500 doen, hè. Dus dat is vooral. Dat is ook zoiets, ja. Ja. Maar dus bij supporters, dat maakt het ook wel leuk natuurlijk, bij het wielrennen, dat dat... Ik heb heel vaak het gevoel dat wielrennen en de supporters en de wielrenners, of de renners in het algemeen, die ook altijd wel heel dichte relatie hebben met heel veel goede supporters. Die supporterscafés is iets typisch Vlaams. Ja. Dat is wel... Dat is iets mooi. Ja, dat is iets Ik heb nooit in mijn dorp gezegd van, oh, dat café is mijn supporters. Ik heb eigenlijk een neutrale positie daarin genomen. En ik kwam eigenlijk, er waren in Schilde. Daar ben ik opgegroeid. Daar heb ik 25 jaar gewoond. Er zijn eigenlijk 4 of 5 cafés en in elk café hong wel een foto. Dus dat was eigenlijk neutraal. Ik wou niet echt één café. Ik wou niet ik wou mij nooit niet linken met één café. En, ik vind dat op zich ook wel mooi. Dat dat ook kan ook bij wielrennen. Like mijn ouders die zijn op de koers, die supporteren voor mij, die komen voor mij, maar die zullen ook voor iedereen. Voor anderen blij zijn en supporteren. En dat is ook zo mooi aan het wielrennen. Je hebt geen clans of zo tegen elkaar bijna. Niet echt. Ja. En ik heb zoiets op een BK meegemaakt dat er mijn supportersbus tegen een ander supportersbus. En dan hoor ik die verhalen nadien. Die waren elkaar niet aan het uitdagen, maar zo elkaar aan het... Ja, zo een beetje plagen. Maar, ja, maar het was zo plezant, zeiden ze. Dat het gewoon geweldig was. Op een plezante manier. Ja, dus, exact. Dus, ja, dat is wel het leuke aan heel die... Heel die klans, als er dan al zijn een supporter, is dat dan wel... Ik denk, ik heb elk jaar supportersbus gehad. Dat is ook superleuk. Ja. En ik ging er meestal mee naar huis. Dus, als het Belgisch kampioenschap was dan bijvoorbeeld. Ja, exact. Met de bus terug. Ja, ik ging altijd met de bus mee terug. Een paar pintjes. Meestal staat een bak dan ergens in de midden. En dan, van voor was het rustige gedeelte en van achter waren de feesters. Hè. Ja. Het was in school ook zo. Ja. En het is nog niets veranderd dan zoveel jaar later. Zat ze dan van voor of van achter? Ik ging er overal. Overal een beetje. Dat is nog makkelijk zetten. Als het een beetje te wild wordt, dan kun je er nog een beetje meer van voor na zetten. Exact. Dat was speciaal tijden. Ja, inderdaad. Het werd alleen moeilijk als er... Op een gegeven moment waren er 2 bussen. Dat was niet... Dat kiezen. Dat was moeilijk, ja. En dan heb ik sowieso een keer halverwege overgestapt. De andere bus. Als er een plaspauze is, dan moet je daar eens overstappen. Hè. En ik weet nog hoe, na Hoogleden Gids, dat de bus ons gewoon heeft afgezet aan een... geen discotheek, maar iets soortgelijk. Iets soortgelijk. Ja, dat kun je geen discotheek. Dat was echt... Dat noemde de schuur toen. De schuur. Maar dat is ondertussen overgenomen. En ik weet niet of het nog bestaat. Maar ja, zijn we daar gewoon gaan feesten. Ja. Uiteindelijk, dat mag ook wel een keer, hè. Daar een deel afgezet en dan is de bus nog in het dorp gestopt. En ja, dat was wel een epische avond. Ja. Is dat ook na veel overwinning dat dat... Ook, of ja, veel overwinning. Is dat dan na overwinning dat je dat ook af en toe een keer gedaan hebt? Nee, als prof ging dat eigenlijk niet. Nee. Dat is, enkel maar dan dronken wij iets met de collega's. Misschien 1 glasje champagne in het hotel nadien. Maar dat was, of 1 biertje. Maar daar weer van genoten. Ik denk, dat is een moeilijke grens. Je moet dat vieren, vind ik zelf. Ja. Want een koers winnen, dat is uniek. Dat doe je niet elke week, een koers winnen. En op de duur, als je in een winning mood zit en in de ploeg winnen ze wat, links en rechts, dan wordt dat normaal. Maar dat is niet normaal, een koers winnen. Een koers winnen moet gevierd worden. Ja. En dat geeft volgens mij een extra boost aan alles. Mm-hmm. Ja. Hoeveel koersen had jij gewonnen nu? Ik dacht 13, maar...
zou kunnen. Het is niet een geluksgetal, 13 natuurlijk. Jawel, voor mij wel. Is dat een geluksgetal? Ja, ik ben geboren op vrijdag de 13e. Je bent geboren op vrijdag de 13e, ja. dan kun je het inderdaad alleen maar zien. En ik heb wel wat koersen gewonnen, met nummer 13 zelfs. Ja? Ja, ja. En dan ook ondersteboven? Nee, zo erg niet. Ja. Zo erg niet. Oké, okay, dat wist ik zelfs niet. Ik denk zelfs mijn allereerste koers ooit, als 12-jarige. Bij de aspiranten was mijn nummer 13. Ah, oké. Okay. Dat zelfs nog weet, de rugnummers onthouden. Ja. En als prof bij Lotto Soudal heb ik ook een keer mijn nummer 13 gewonnen. Ik denk zelfs in Picardia. Ah, oké. Okay. Ik ging zeggen in ook de koersen, want daar was ik zelf bij. Ik vond het snel, ik denk dat ik daar 3 had. Ik had dat jaar heel veel 3. Of 33, of... altijd iets. Heb je iets met cijfers of zo dat dan? Nee, dat jaar wel. Ja. Daarmee ik dat nog zo goed weet. Ik had alle koersen die ik daar won. Ik had er 7 koersen gewonnen in 2 klassementen. Dus dat zijn 9 overwinningen. Alle koersen die ik dat jaar won, was met 3 of 13 of 33. Dat is eigenlijk heel zot. Ja, dat is inderdaad wel iets dat je dan inderdaad wel had. Elke keer als je de deelnemerslijst kreeg. Ja, op den duur was het zo. Ik een nummer kreeg voor de koers. Zo, ja. Ja, ik win, hè. Ik ga winnen vandaag. Hè. Ik heb 3 jongens. Stop maar, ze. Dat was op den duur al het grapje aan het worden. Ja, dus, dat kan ik me wel voorstellen. Dat is de euforie, de winning mood, dat ging zijn. Ja, natuurlijk, hè. Je vertrouwen wordt zo hoog, je voelt je goed. Ja, want dat was het jaar 2015, dat je ook een koers won. Maar toen, zoals je zelf al zegt, heel veel koersen gewonnen dat jaar. Ja. Ik denk dat het beste jaar was. Hè. Ja. Ik was, naar mijn gevoel, ik had weer een stap gezet. En hoe dat alles ging, dan dacht ik dat ik... Naar mijn gevoel ging ik in 2016 in de World Tour kunnen meedoen voor de overwinningen. Ja. Want ook een koers herinner ik mijzelf... heel goed. Dat was heel... Omdat mijn grootmoeder heeft... Ik heb het nog wel gestuurd, maar ben het uiteindelijk vergeten. Mijn grootmoeder woont op... of heeft gewoond op Nokerberg. Ah, ja. We zijn altijd... Maar ik denk dat 2014 haar laatste jaar was als ze daar gewoond heeft. Ze woont nu ergens anders. Ja. Ze woonden op Nokerberg. En dat was heel handig voor ons, hè, want wij gingen naar Nokere koersen gaan kijken. Maar je kon gewoon... Gewoon altijd binnen gaan kijken. Rap even buiten. Dus dat was maar... Maar ik denk dat dat... net het jaar ervoor moest geweest zijn dat ze daar niet meer woonden. Maar toen was alles wel redelijk ver voor op... Ja, exact. Ik had vanaf de kasseien aangegaan en ik had direct, denk 2 lengtes. Ja, inderdaad. Ja. En ik bleef die houden. Dus dat was... Het is een unieke aankomst, hè. Voor mij lag ze heel goed. Ja. En ik had ze al een paar keer gedaan ervoor. En altijd zo'n kleine foutjes. Ik was al 2 keer tweede geweest. Ja, dat zijn. En elke keer zo... met een gevoel van, ik had kunnen winnen. Ja. Daar. Dat komt elke keer wel terug met het idee van... Ja. Het kan hier en... En dat was in Samijn ook. In dat jaar won ik dan in Nokere, in Samijn. In Samijn. Dat zijn terug die kleine foutjes, maar geen zotte foutjes, maar op tweedes. Ik denk bij vakantie dat ik 5 keer tweedes ben geweest op een jaar. En elke keer iemand anders. Hè. Dan was de Maar dat mij eens klopte, dan was de Boassenhagen dat mij eens klopte, dan was dat... dan was dat zo god, altijd tweedes. Ja, dan bent dat ook... Dat is dan ook zo'n cijfer, dat blijft dan, denk ik. Maar dan was dat leuk. Dat was niet altijd dezelfde, dus... Ja. Het was een... Want er waren een andere koersen, dan ben ik tweedes en dan is de Maar vierdes. Of dan was Boassenhagen derdes. Dus dan klopte ik die mannen, maar dan... Ja, maar ik had dat jaar niet gewonnen, dus dat is wel spijtig. Ja, dat is inderdaad wel betant dan. Wat is de mooiste van het groepje overwinning? De mooiste? Dat is eigenlijk heel moeilijk. De mooiste. Als prof zijnde. Dat hoeft zelfs niet als prof te zijn. Goh. Echt de mooiste, ja. Het blijft stil aan de overkant. Ik vind persoonlijk, Samijn en Nokere, vind ik... Dat waren voor mij 2 heel leuke zegens. Ja, het zijn mooie koersen. Ja. Dat is niet puur een vlakke koers. Er werd wel een massaspurt in Nokere. Mm-hmm. Nu is de koers nog wat lastiger geworden. Nu is het heel moeilijk voor nog... Ja. Maar toen was de koers nog een beetje open. Het was niet per se een spurter dat won. In Samijn is dat helemaal
Ja, er wint nooit echt een spurter. Nee, het is altijd zo een rare koers daar. Dat valt altijd het jaar dat ik won, dat weet ik nog goed. Dat is eigenlijk een groot deel van die zegen is dankzij Thomas de Gent. Die was in de vlucht en die kwam gewoon trainen. Maar dat zat in de vroege vlucht. Dat is trein voor Thomas, ja. Ze hadden gevraagd, Thomas, kom jij die koers doen? Jij zit toch in België? En, oei, kom wel. Of zijn Thomas. En dan zo, ja, Thomas, als je iets voor de ploeg wilt doen, het zou wel handig zijn als jij in de vlucht zit. Maar die doet dat dan nog? Die zit dan nog in de vlucht? Dat is allemaal niet evident, hè? Nee. Het lijkt altijd evident als hij dat doet, maar... Hè. En dan... Quickstep was aan het achtervolgen, want ja, wij moesten niet rijden, wij hadden de Gent mee. Ja. Dus wij zaten achter Quickstep. En dan waren ze al bezig. Ja, zeg dan maar dat we trager gaan rijden, want we rijden het zelfs dicht. Ja, zo van die dingen. En tuurlijk. Zalig. En dan waren ze in het peloton harder te rijden en ze kwamen niet dichter. Ay, niet genoeg voor, nee. Als je het berekent, van oei, hup, één erbij, boef, één eraf, één erbij. Ja. En eigenlijk heeft Thomas toen Quickstep een beetje onthoofd. En dat heeft hij mij een voordeel gespeeld, diep in de finale. Ja, dus zelf eigenlijk niet meer... Dus er kwamen geen manneke tekort, maar ze hadden ook geen overschot niet meer. Ja. Want ze hebben wel daar, vanaf die laatste kasseistrook, had Van den Berg vol een bak gereden, dan Terpstra, en dan Lampaard nog. En die trok aan voor Meersman. En ja, er zat niemand niet meer in het wiel. Dus. Dat is een voordeel. Maar als er nog één bij is, één meer, dan komt Gianni nog beter aan de meten. Ja, ja, dat is dankzij Thomas. Hè. Ja, dankzij Thomas. Ik denk dat er wel nog een aantal zijn die dat verhaal kunnen vertellen als ze een koers gewonnen hebben, dankzij het beukwerk van... Maar ik had al bij Thomas gereden, bij de belofte, dan bij Top Sport Vlaanderen. Bij Vacan Soleil samen gereden. Ja. En zo heb ik al heel veel koersen gehad, dat ik zo... Dat ik ook al heb afgestopt dat hij voor was. En ja, heel veel momenten, zowel dat hij won, ik won. En, ja. Ja. Het is een beetje, het klinkt onherbiedig, maar dat is het eigenlijk totaal niet een beetje een ongeleid projectiel misschien in de koers. Maar het kan wel in je voordeel uitspelen, want dat is soms een beetje zijn, bij wijze van spreken, zijn eigen woesting doen. Maar. Die weet perfect waar en wanneer ze. Ja, ja, dat wel. Is, ja. Ik denk dat het heel moeilijk is als ploegleiding dus misschien om dat hij veel beter soms nog weet dan... Eigenlijk is hij heel gemakkelijk. Je moet die gewoon vertrouwen geven en laten doen. Ja. Dat is ook een voordeel. Dat kunnen er niet veel. Ja, dat is waar. Dat is eigenlijk wel waar. De meesten zitten dan in dat oortje. Ja. Weer met die workers of bezig, na de koers. Hey, doe nu zo of zo. Nee. Je moet daar... Met Thomas moet op een andere manier omgaan. Ja. Ik denk dat hij dat bij Lotto laat ze wel een beetje zo zijn eigen ding doen. Ja, ja. Ze hebben daar dat wel belangrijk is. Om... En ze geven hem ook wel een mooi programma. Ja, inderdaad. Ze gaan er wel goed mee om, denk ik, wat dat betreft. En dat is ook iets heel belangrijk. Dat brengt heel veel rust in de hoofd. En als je rust hebt in je hoofd, vind je heel veel. Ja. Ja, inderdaad. Maar ik heb wel het gevoel dat dat bij jou ook zo is. Ook al als mens, sowieso een rustige mens, denk ik. Ook in de koersen? Nu wel. In de koersen soms... niet altijd, maar normaal wel. Ja. Want er was één anekdote die Guy van der Langenberg mee opgestoken heeft. Ik weet niet meer welk jaar het juist was, maar dat een afdaling van de Poggio gevallen werd. Ja, en dat er nadien... of dat, hij zei dat er iets met de tubes was. Het was een combinatie van ja. De tube, de velgen, de remhoeven in de remblokjes. En hij zei, ik heb zelf niemand zo boos te zien over die tubes tegen die leer van de schuur. Dus je kunt u wel kwaad maken. Wat dat ja, als ik recht in mijn schoenen sta. Ja, ja. Naar mijn gevoel, als ik vind dat ik recht aan spreken heb, dan ga ik wel... Ja. Maar ik denk dat het voordeel is dat je dat wel kunt doen bij iemand als een leer. In de zin dat dat wel iemand is die beseft. Allee, dan achteraf wel... Nee, eigenlijk... Over die leer kan ik zo goed als niks slecht zeggen. Nee. In het peloton lag ze er soms wel wat mee. Zo van, ja, wat weet je nu van koers, dit of dat. Of, ja, nee, okay. Maar eigenlijk heeft hij mij wel... heb ik misschien van Hilaire het meeste opgestoken. Dat misschien ook wel een les is voor veel anderen. Ja. Er zijn veel andere ploegleiders die naam en faam hebben, maar waar ik nog nooit niks heb van bijgeleerd.
Ik ga niet vragen wie je zo flink bent. Nee. Ik ga het ook niet zeggen wie, maar ik ga alleen zeggen, omdat ze Hilaire heeft nooit gekoerst. Nee, inderdaad, ja. Ze zit in de koerswereld en toch heb ik van hem eigenlijk vrij veel opgepikt. Je kunt ook bijna niet anders. Dan allee, hoe lang doet hij zo al niet? Al heel lang. een soort dinosaurus van het uur. Dus dat kan ook niet anders dat je dan wel ergens iets van weet, uiteindelijk. Maar ja, we waren er net over 2015 bezig. Dat gevoel van 2016 wordt misschien de stap dat ik extra kan zetten. Maar ja, de Vuelta en achtste rit, denk ik. Ja, ik denk dat wel. Echt zet, ja. Daar is het fout gelopen, valpartij. Wat is er toen eigenlijk juist gebeurd? Ik heb er geen idee van. Van horen zeggen, kan ik het wel vertellen, maar ik weet er echt zelf niks van. Weet er niks meer van. Van horen zeggen is dat we vrij vooraan zaten als ploeg. Mm. En dat ik aan het drinken was. Dus met één hand aan het stuur, één hand de bidon aan uw gezicht. Ja, ja. En dat dan een coureur vlak ervoor even een goed vrij heeft gedaan. Ja. Ja, iets wat 100 keer in de koers gebeurt, bij wijze van spreken. Het is een samenloop van... Het was helemaal niet hectisch. Het was... We reden wel 50 per uur misschien, maar het was helemaal niet... Er was eigenlijk geen echt gevaar. Nee, het was ook gewoon rechtdoor, denk ik. En het was nog ver van de finish. Het was tegen nog 60 kilometer of zoiets. Of het was nog... We moesten nog een eind rijden tot de finish en daar nog een ronde. Of, ik weet het niet exact, maar... Het was al sinds nog een stil moment in de koers. Ja. Wanneer herinnert u dan wel iets? Ergens in een ziekenhuis in Moersia wakker worden? Ja. Dat is dan hetgene dat u herinnert, waarschijnlijk het volgende. Ja, dat weet ik nog allemaal heel goed. En dan weet je eigenlijk al wel wat er gebeurd is. Ja. Want die 10 dagen ervoor inkomen, die heb ik allemaal beleefd. Heb je dat wel beleefd? Ja, maar als een droom. Als... Ja. Niet zoals we dit moment nu beleven, maar... Nee. Ja. Want ik kon heel veel dingen zeggen dat ze nadien zeiden, hoe kan dat jij dat weet? Dat opwinnen. Want ik zei, ja, Den is hier geweest. Terwijl ze ik wist gewoon wie het er allemaal geweest was. Ik wist wie en wat zo'n beetje gezegd had tegen mij. Dat is wel raar, denk ik. Want ik heb zelfs tegen, dat is heel raar, ik heb zelfs tegen iemand gezegd, jij ging stoppen met roken, hè, als ik terug naar België kwam. Iemand die dat gezegd had, ergens gezegd had in het ziekenhuis. En dan... Aan mijn bed, dat gezegd, terwijl ik in coma was. Ja, dat niet tegen Jan zeggen, was waarschijnlijk ook gewoon Dennis. Jawel, tegen mij waarschijnlijk. Ja. Het is gewoon zot dat je... Je hersenen... Ik heb alles verwerkt in... Ik heb ook veel dromen met Thomas. Dat Thomas zelfs in het ziekenhuis was, maar dat kon niet. Dus ja, dus die zat nog in de koers, maar die zijn ook later afgestapt. Want, ja, die kon niet meer verder. Hoe zot het eigenlijk allemaal is, hoe dat hersenen... Omdat hij zo lang naast mij heeft gestaan, op de grond, dat ik daar zoveel heb over. Ja, heel, heel raar. Ja, inderdaad. Het moet heel vreemd zijn om te beleven. Die 10... Want je moeder was daar ook, denk ik, hè? Ja. Die gaat ook door een soort van hel geweest zijn, denk ik, toen. Sowieso. Maar die heeft tegen mij nadien gezegd, je waart er nog. Ja. Je waart niet... Je wordt niet op slag dood. Je wordt niet gezegd, er was nog een kans. Ja. En daar houd je gewoon aan vast. Ja, inderdaad. Want zoveel jaar terug, al een kind verloren. En dan een kind op zo goed als sterven. Ja. In kritieke toestand. Ja. Je ligt niet op sterven, maar je bent op kritieke toestand. En ik denk dat dat niet simpel is. In een land waar alle dokters alleen maar Spaans spreken. Ja. Ook al. Dan is er nog een dokter van België overgekomen. Dat heeft de ploeg dan geregeld. Zo voor een beetje toch te kunnen klappen, praten. Dat was zelf een spoedarts. En ondertussen, die is al een paar keer, die is wel bekend, denk ik. Ondertussen, Ruud van Tiene. Die naam zegt mij niet. Die is daar dan nog 7 dagen geweest. Want de ploeg bleef nog 2 dagen vlakbij. Dan is de ploegdokter Servaas. Die is nu geen ploegdokter meer. Dat is hier dat die boek aan het schrijven is nu, met de lijst en zo. Okay. Die was daar, maar die moest dan verder met de ploeg, want de Vuelta ging wel verder. Hè. Ja, tuurlijk. Ja. En dan zat mijn moeder daar en dan heeft de ploeg toch via de verzekering geregeld dat er een dokter van België bij was. Nog 7 dagen. Ja.
Ja. Ja, je noemt daar iets, de verzekering. Ja. Je hebt daar wel nog een beetje pech mee gehad achteraf. Dat is nog altijd lopend. Is dat nog altijd lopend? Want het probleem was, je hebt uiteindelijk 2% invalide gekregen of zoiets? Nee, nog altijd of niet. Niets. Dat was, ze stelden mij zoiets voor. Ja, ja, juist. Dat en was dan het kreeg ik mij in een maand kreeg ik zoveel telefoonnummers van de verzekering. Die hadden mij in 3 jaar nog niet gebeld. Ze hadden wel eens zoiets gehoord van, ah, je moet die papieren terugsturen of dit. Maar ineens, voor het dossier af te sluiten, kreeg ik een maand aan een stuk. En mijn telefoon stond rood van mijn telefoontjes. Ik zeg, hier is het niet juist. Hier zit, nee. Die willen er afsluiten, die willen een deal doen. Ja. Zeg, en ik vroeg gewoon, maar mag je eens niet rustig lezen? Geef mij eens even tijd. Mm. Ik kreeg geen tijd, ik moest dit doen. Ja, en als je dat nu niet doet, dan... Ja, dat zijn ook wettelijke regels, dat een dossier na 3 jaar moet afgesloten worden. Maar... Ja, je bent onwetend en ze helpen je ook niet verder. Hè. Ze gaan je ook niet slimmer maken. Hè. Dus moest ik wel. Zelf wel op onderzoek gaan van hoe werkt dat allemaal. Ja, mijn dokter zei, allee, daar ga ik niet mee akkoord, 2%. Dat papier stuur ik naar hun, ik kreeg dat gewoon terug. Ja, dat is niet stavend genoeg. Dus dan moest eigenlijk dus een soort van een dokter die geen dokter is, maar wel een wetsdokter. Ja, een wetsdokter. Iemand ja. Dat de regeltjes kent. Ja. Naar zo iemand moest er dus gaan, maar ja, niemand zegt dat. Ik heb nog nooit niet zo iemand gezien of gesproken. Dus begint maar te zoeken naar zo iemand dat doen en kan. Ik heb dat dan een lang verhaal. Ik heb dat dan zo iemand gevonden. Ik heb daar helemaal een verhaal gedaan. Ik heb alles laten zien. En die zei, ja, jij hebt recht op een ander percentage. En ik zei, dat is niet een klein verschil, dat is een gigantisch verschil. Ja. En ik heb dat document, zijn verslag, doorgestuurd. En ik kreeg gewoon een brief terug aan. Ik kreeg zelfs geen bemiddeling, gewoon een brief. Rechtbank. Arbeidsrechtbank. Oké. Okay. Tot zover verzekeringen. Dus ja, meer kan ik er niet over zeggen, want dat is nog... Het is nog altijd lopende. Het is nog altijd. Dus 5 jaar geleden ondertussen. Ja. Dus, maar wat het straffen is, toen ik las, dat je 7 maanden later, stond al aan je eerste koers weer opnieuw. Dat ja. Is heel snel, toch? Hè? Op dat moment was dat niet snel. Als je achteraf kijkt, is dat snel. Hè. Ja, ja. Dat is gigantisch snel na zo'n kwetsuur, zo'n blessure, ja, 7 maanden. Want wat gewoon? Het was heel veel. Een heel zwaar hersentrauma. Ja. En dan, van die ribben zijn ze nog altijd niet zeker. Maar er zijn zeker 3 ribben gebroken, met in totaal 7 breuken volgens mij. Okay. In het Spaans verslag staat er iets anders dan in het Belgisch. Ik heb 3 verschillende verslagen over mijn ribben, maar uiteindelijk komt het altijd wel neer dat er 7 breuken gaan geweest zijn. Okay. Maar geen 7 ribben. Dus, dat is een beetje heel veel. Hè. Ja, en dan een klaplong. Ja. En dan na die klaplong in het ziekenhuis een longontsteking op die andere long. Dus mijn 2 longen lagen uit. Okay. Wat dus eigenlijk het syndroom is van COVID-19. Ja, ook wel. Je longen werken niet meer. Ja. Maar dan hebben ze mij wel gered. Mm. Wat ze niet kunnen doen voor al die COVID-19-patiënten. Ze hebben mij aan een machine gehangen voor bloed eruit, zuurstof in mijn bloed en bloed er terug in. Oké. Okay. Dus, Maar eigenlijk mogen ze aan zo'n toestel alleen maar hangen, mits heel veel medicatie. Mm-hmm. Maar die konden ze mij niet geven vanwege mijn andere trauma's. Ja, oké. Okay. Dus dat was gewoon... Ja, als ze niks deden, was ik eraan. Ja. Ja. Als ze dat deden, was er nog een kans. Mm-hmm. Maar zonder die medicatie kunnen er heel veel andere complicaties dingen, optreden. Ja. Dus ja, dat was de dag dat ze de machine eraf haalden. Dus ik heb er 7 dagen aangehangen. Mm-hmm. 7 dagen heeft mijn borstkast niet bewogen. Dus al die spieren in mijn borstkast zijn een beetje... Nog altijd? Ja. Nee, als ik die train, zijn die goed. Maar op het moment dat ik een week niet sport, voel ik van... Dat helemaal weg is. Hè? Dat die verzwakt zijn. Ja. Dat is raar dat op 7 dagen zo... Ja, omdat die 7 dagen niet gewerkt hebben, hebben die een zwak punt gekregen voor de rest van... Dus ook altijd in de winter sindsdien. De eerste keer dat ik diep ga, dat is 10 minuten en dan moet ik stoppen. En de tweede keer kan ik rijden 1 kwartier. En dan ik moet zo eerst 3 echt goede trainingen hebben gehad en dan kan ik pas. Dus je weet dat. En dan... Dat zijn mankementjes dat je hebt. En vanaf dat alles marcheert, kan ik perfect presteren.
Het is eigenlijk bijna straf dat je meegemaakt hebt dat dat het enige is die... Of ja, het is misschien niet het enige, maar een van de weinige dingen Er zijn restletsels genoeg. Ja, maar je zoekt daar een weg in. Je zoekt daar... Er waren ook heel veel in het gezicht ook, zeker. Dat was, ja, ik denk 10 breuken. Ja. Maar mijn... hoe noem het? Mijn sinus. Dat zijn allemaal heel dunne... Dat zijn niet echt beenderen, maar dat is wat kraan. Ja, het zijn wel beenderen, maar er zit heel veel weefsel rond. Mm-hmm. Dus dat kan eigenlijk... Dat is een plaat dat in 1000 stukjes is. Mm-hmm. Maar door dat weefsel hangt dat nog aan één. Mm-hmm. En dat groeit terug aan één. Maar ja, mijn sinus is helemaal vervormd van binnen. Okay. Dus als ik een loopneus heb, mijn snot komt er niet meer uit zoals ervoor. Dus ik moet elke dag mijn neus spoelen. Dat zijn allemaal dingen waar je niet bij stilstaat. Nee. Dus sinds 5 jaar is elke dag een neuspoeling met wat zout. Ja, zo met zo'n... Zelfs daar trekt de verzekering zich niks van aan. Ja, dus... Een gevolg van een arbeidsongeval. Ja. En dan zeg je die... dat is niks. Ja, maar we doen toch wel elke keer doen. Ja. En dat kost... Uiteindelijk kost het ook een hoop geld. Ja, inderdaad. Je moet dat maar eens een heel jaar doen. Ja, inderdaad. Dat valt nog mee. Ik heb een goed systeem. Ik heb een... Je gebruikt lauw water, geen kokend water, maar warm. Mm-hmm. Met juist hoeveelheid zout in, heel, heel fijn zout. Mm-hmm. Ja. Het is allemaal een raar iets dat je niet verwacht in nee. Het hele proces. Nee. En ik moet echt mijn rust ook meer respecteren. Mm-hmm. Of mijn hersenen zijn te moe. Ja. En als die moe zijn, dat is heel raar. Niet dat die kortsluiting maken, maar dan, als die moe zijn... Ik kan gewoon bonk. Moet zo in slaap vallen. Ik kan niet meer tegen mijn slaap werken. Ja, vechten, dat gaat niet meer. Want ik las ook in de therapie achteraf van mijn psycholoog. God, ja. Ik ben de naam vergeten. Nathan Kahan. Dat je EMDR, of ik heb het erop geschreven, dat was een bepaalde techniek alleszins waarbij dat je ogen gebruikte als... Hoe was het juist? Die heeft zo wat onderzoek gedaan voor te zien of je nog eigenlijk iets herinnert van die val of dat je daardoor angsten hebt. Mm-hmm. Of remmingen. Of... Ja. En eigenlijk was dat was niet, omdat ik weet daar niks van. Dus ja, dat is ook heel moeilijk. Maar wat ik wel ondervonden heb, is het jaar na dat accident. Ik heb hier een houten plafond en dat leeft, dat kraakt geregeld. Ja. Dus ik zat in de zetel en dan soms kraakte en dan... Mijn lichaam deed zo een heel schrikreactie. Ja, een soort psychosomatisch... En waarschijnlijk is dat een gevolg ervan. Ja. Dat mijn hersenen nog weten dat die klikken, die geluiden, tot die val heeft geleid. Dat was heel raar. Ja, ja. Dat is eigenlijk is dat nog altijd. Dat is eigenlijk raar. Bij sommige geluiden is het zo dat mijn lichaam overreageert. Ja, ja. Dat is gek hoe dat allemaal in elkaar zit en dat alles... Wat heeft dat met je perspectief gedaan? In de zin van hoe dat in het leven staat, kan ik me wel voorstellen dat dat... Als coureur eigenlijk geen last van angst of van... Ik had dezelfde... De grens van... Ja. De grens was hetzelfde voor mij. Ja. En als mens? Want je zweeft toch een beetje tussen... Als mens, ja... Ik had al iets meegemaakt. Ja, ja. Ik denk dat dat meer heeft gedaan met mij dan het accident. Maar sowieso doet dat iets met u. Ja, ja. Maar het effect was minder omdat ik al iets meegemaakt. Eigenlijk zoiets soortgelijk heb meegemaakt. Ja, ja. Maar op zich is het andere is erger. Maar heeft fysiek minder gevolgen. Ja, ja, ja. Dat kan ik mij inderdaad wel nu is dat... Je zei het er nog. En emotioneel... Voor mij is dat een minder grote impact. Voor mijn omgeving zal die emotionele impact veel groter zijn. Ja, ja. Omdat je er ook minder mee, ook een deel niet meer weet. Ja, je bent gewoon slap en je wilt terug vooruit en je bent nog levend. Je hebt dat anders beleefd. Ja. En mijn omgeving, iedereen, die passeerde hier als ik terug thuis was. En die waren gewoon blij dat ik nog leefde. En ik had zoiets van, is het blij dat ik nog leef? Dat was voor mij zo wat raar. Ja, omdat je niet... Ja. Ik had zoiets van... Nee, ik ben niet blij. Ik wil terug mens zijn. Ik wil terug kunnen rechtstaan. Maar ik kan niks meer. Ik kan mijn hoofd niet opheffen. Ik
kon niet meer slikken. Ik kon niks meer. Dus. Ja. Dan moet je wel... Dan denk je niet aan leven. Dan denk je gewoon, je wilt drinken. Och, ik verslik mij gewoon. Ja. Heel zot allemaal. Ja. Maar ja, dat zorgt er natuurlijk wel voor dat je... Dat maakt het nog straffer, hè, die 7 maanden uiteindelijk. Ja. Want je hebt eigenlijk heel snel ook gezegd van ik wil terug coureur worden. Of, want er zijn mensen die zeggen ik had eigenlijk zo een gesprek gehad met de ploeg. Ik had eigenlijk voor de Vuelta getekend voor 2 jaar. Mm-hmm. Maar ik had zoiets, ja, 2 jaar, dat is hier gedaan. Hè. Ja. Kon ik niet meer koersen. Maar ik had gewoon zoiets van ik wil terug mens worden. En de ploeg zei, pakt 1 jaar uw tijd, we zien wel waar we zijn. En dan zeg je, ik ga dat 1 jaar doen en dan zal het waarschijnlijk gedaan zijn. Hè. Dan stop ik gewoon. Het is wel een mooie zest uiteindelijk van de ploeg om dat nog te geven. Ja, ergens. Ja, contracten, dat was allemaal niet gemakkelijk ook niet. Ik weet niet, als ze willen, kunnen ze altijd ontslagen. Hè. Ja, het is natuurlijk ook... Maar tot hoever gaat dat allemaal officieel en is hij rechtvaardig? Dat weet ik allemaal niet, maar... Ja, er zijn wel wat gesprekken over geweest. Ja, dat kon ik manager wel met. Ja. En eigenlijk gaandeweg in die revalidatie ging dat heel goed, ging dat vlot. En ik deed een test. Hart was goed, alles ging goed. Dan foto's moeten laten nemen van mijn longen. Dat we dachten dat ik heel veel schade ging hebben. Mm-hmm. En eigenlijk was er bijna zo goed als niks op te zien. Nog een heel klein beetje, maar dat was 2 maanden na mijn accident. Want als je nu foto's zou pakken, ook van die COVID-19 mensen, dan kun je littekens zien. Bij mij zag je niks. Terwijl ik een perforatie had, terwijl er een wiek heeft ingezeten, zo van die dingen. Dat is allemaal bevorderlijk. Ja. En dan beginnen fietsen. Hoe beginnen fietsen? Dat gaat terug goed. Ja. En dan kun je het toch niet laten, waarschijnlijk ook. Gaan we terug koersen? Ja, ik wil dat wel proberen. En dat ging. Ja. Ik had al eens hier getest met groepjes die zo wat koersen. En dat ging dat wonderbaarlijk goed. En dan ga ik dat proberen. Dan zei ik, dan hebben we nog een paar koersen gedaan. Dan kunnen we afscheid nemen, dacht ik. Ja. Maar dan ging dat toch beter. En elk jaar daarna was ik veel beter. Was ik eigenlijk goed. En dan mocht ik eigenlijk niet meer koersen. In het eerste jaar hebben ze me echt gesteund. Heb ik eigenlijk vrij veel koersen gereden. Zelfs hier en daar prijs gereden. Mm-hmm. Wat ongelooflijk is. Ja, eigenlijk wel. Hè. Ik heb in Wallonie, Tour de Wallonie, heb ik zelfs... ging de spurt aan, denk dat Trentin won. De Mari tegen mijn schoenen, mijn dingen brak af. Ja, je paardje. Ik denk dat we nog met 15 waren. Ja, ik kon er nog aan en ik ging meespurten. Ja, dat was binnen het jaar. Binnen het jaar van... Ja. En dan was ik 5e die dag en ik denk dat ik altijd top 3 had geweest. Want ik zat in het wiel van Trentin en die won. Mm-hmm. En de Mark kwam naast mij en die reed tegen mij. Dus, ja. En die brak af, denk ik, en ik kon... kon niets meer. Ik schoot elke uit mijn schoen en is gedaan. Ik bolde en ik was 5e. We handzamen was de eerste, zeker, hè? Ja. Dus heeft er niemand van je omgeving ooit gezegd van... Ga je dat nu echt weer doen? Tuurlijk wel. Ja. Er hebben ook heel veel gezegd... Ja, koersen kunnen vergeten. Denk maar aan iets anders. Ja. Dat hebben er ook veel gezegd. Dat is eigenlijk is dat niet aan de orde, om zoiets te zeggen. Ja, ik kan het nog zeker van begrijpen. Wel, tuurlijk. Een soort van maar je mag dat niet zeggen. Ja. Je moet gewoon iemand die slachtoffer is in die positie, moet je gewoon ondersteunen. Mm. En laat eerst die revalidatie zijn gang gaan. En voor de revalidatie kreeg ik al zo van, zoek dan maar een ander job. Hier en daar verschillende plekken. Ik zei dat van... Geef mij eens even tijd. Ik ben juist tot naar coma. Ik heb hier een maand gerevalideerd nog niet. Mm. Zeg, ik ben blij dat ik hier kan zitten. Ja, ook al. Er is geen haar aan mijn kop dat ik dacht toen aan koersen. Hè. Nee, ja. Ik wou gewoon terug mens worden, maar... Ja, inderdaad. Want ik was zelf in de Ronde van België toen dat Steekbroeks viel. Ja. Die ploegmaat was van u. Ik kan me wel voorstellen dat dat misschien ook wel... Een soort van, ook voor u toch, want toen zit jij binnen die revalidatie ook, hè? Ja, toen, ik was mee in die koers. Zat je toen mee in die koers? Ja, ik was toen... Ah ja, juist, dat was al... Want dat was het jaar daarna. Dat was het jaar daarna, dat was in 16. En 2 minuten ervoor reed ik nog naast hem. En heb ik echt gezegd, ik ga naar achter, ik voel me hier niet veilig. En dat zou ik voor mijn afval ook gedaan hebben.
die reactie. Ja. Ja. Het is raar hoe dat zoiets heel... loopt, hè. Ja. Ik heb dat allemaal zien gebeuren. En je voelde gewoon, dat zit niet goed. Ik heb sticht niet zien liggen, want die baan lag gewoon vol. En het enige dat je gezegd hebt, is tegen veel, kom, rijd door, maak plaats, dat ze dat er een ambulance kan komen. Ja. Het gevoelde gewoon, hier zijn slachtoffers. Ja, ik herinner me, ik was daar als... ik deed mijn stage, mijn laatste jaar journalistiek. En ik was daar als stage voor bij Holotzo, de organisatie daarvan. Ah, ja. En wij zaten in de bus aan de aankomst, allee, de camion aan de aankomst. Ja. Dus wij zaten daar altijd om de live ticker te doen op de website, maar die begint van in het begin van de koers. Dus dan is dat ook met Radio Tour. Toen herinner ik mij ook dat constant daar bleven namen komen met die valpartij. Want ja, wij zagen natuurlijk geen beeld, maar er waren nog geen beelden. En er waren nog andere slachtoffers die daar vrij serieus waren. Ze. Ludwigson, denk ik ook, die ik herinner mij nog. En Pieter Jacobs, denk ik, dat die 3 wervels gebroken had. Ja. En ik herinner mij ook dat wij op een duur die naam bleven komen en dat wij op een duur zeiden van ja, maar wij gaan die niet blijven... indien een tikker kunnen zetten. Allee, dat is gewoon niet... Als er 1 iemand is, het zijn er 2. Maar het was... Het waren er zeker 40 op de grond lagen. Ja, en dan... Ik denk dat er zeker 60 gevallen zijn. Ja, dat was echt enorm. En er waren er al 20 kunnen rechts aan hun doorgaan. Ja, en ik herinner dat me... echt vol, ja, ik herinner me ook dat ze zijn rugnummer bleven herhalen van hem. Van Stig. Was dat 18 of zo? Of 13? Ik weet niet exact hoeveel. Ik weet het niet meer. Ik weet dat ze ook zijn nummer verschillende keren bleven herhalen. Omdat ik dat altijd onthouden heb dat dat zo iets is dat... dat bijblijft. Hè. Ja, dat was eigenlijk ook een heel moeilijk moment. Ja, dat kan ik mij voorstellen. Ja. Lotto is een beetje vervloekt geweest op dat vlak. Hè? Sinds mijn val, een beetje erg. Ja, ja. Terwijl je toen zoiets had van... Het gebeurt niet zoveel en dan dan Stig. Ja, er zijn er een paar. Ik, Stig en dan Björg en dan... En ervoor zijn er nog wel coureurs geweest, maar dat gebeurt wel eens dat je, maar niet met die afloop. Nee. Verwacht dat. Allee, dat is niet de verwachte afloop op een of andere manier. Nee. Ja, dat is altijd het gekke. Doe je altijd wel een keer herinneren want aan. Ik weet nog heel goed het moment met Wouter Welle dat gebeurde. Dat herinner ik mij nog heel goed. Ja. Want na mij is er ook nog. Mallory is ook zwaar gevallen in Argentinië, denk ik. San Luis. Hm. Er zijn er. En dan met die, hoe noemt die jongen, van Wallonië, in Gent-Wevelgem. De Mathieu. Hij er zijn er. Ja, er zijn toen er ook, ineens, ja. Nu op 5 jaar tijd, zijn er eigenlijk heel veel slechte afloop geweest. Ja, terwijl dat er niet, op zich niet zoveel veranderd is of verslechterd is. Maar, ja. Dat is niet per se een valpartij volgens mij, maar dan heb je nog Golaerts. Golaerts is ook, inderdaad. Heb je nog, ik vergeet er nog zo, want de laatste 5 jaar spijtig zijn er genoeg. Ja, inderdaad. Want het is zo'n leuke sport om te beleven. Het is een heel leuke competitie. Maar ja, dat hoort er ook niet bij. Nee, de gevolgen zijn... Dat maakt het nog wel oké voor te zeggen, het is hier hou het op voor mij. Ja. Ik heb een zoontje nu. En... Ja. Het is ook nog iets anders dan enkel maar... Tuurlijk. Maar daar keek ik wel naar uit. Van, eindelijk, ik ga eens kunnen reizen als ik stop. Vergeet het maar. Ja, COVID. Nee, ook al. En het ding is ook, mensen die denken, je hebt veel landen gezien, maar je hebt niet gereisd. Hè? Nee, je zei, ik ben in veel landen geweest, je kunt een klein beetje cultuur meepakken. Ja. Ik ben in China geweest, je kunt dat een beetje inbeelden, maar ik heb dat niet bezocht. Hè. Ik ben in Qatar geweest, in Oman. Je kunt een beetje de cultuur meepakken. Ik probeerde er echt van, die momenten dat we hadden, probeer ik altijd een beetje te benutten. Ja, absoluut. Terwijl sommigen dan zeggen, zeg, hier hebben we toch geen tijd voor. Maar dat 1 uurtje dat ik soms pakte, dat doet veel. Ja. Dus even vlak voor we het hotel binnenrijden, up, nog eens naar de stad. Even erdoor, een paar gebouwen zo. En je beleeft een beetje de cultuur, maar anders zie je niks. Hè. Nee, anders je komt aan, gewoon gaan naar het hotel. Je hebt een massage, eten, up, slapen. Opstaan, je gaat losrijden. Je komt aan, massage, eten. En je ziet niks, hè. Je gaat niet rondreizen, je gaat niet... Het kan ook niet zijn van, ik ga nog even hier blijven, nog een weekje. Nee, en het is meestal zondag laatste koers van een rondje of van een etappe. Zondag gedaan. En dan is het altijd rush hour. Iedereen wil ineens naar huis, hè, want meestal moeten we ook onze vlieger hebben.
Of het is allemaal zo rap mogelijk mijn raas. Dus dan moet je dat nu nog allemaal een soort van terugkeren naar, ja, naar plaats. Enkel met de ronde van Turkije gingen we pas de dag erna naar huis. Ja. En met de koers in Canada was ook pas de dag erna. Ja. Dan kon zoiets in een halve dag. Ja. In Canada zijn we dan de winkelstraat is ingegaan. Nu na snap de koers. Ik waarom dat je vrouw leren kennen in Canada. ik heb een halve dag. Dus we zijn ermee een paar gaan winkelen. In Turkije hadden we ook één dag. Dus dat was leuk. Dan kun je het meepikken. Ja, ja, inderdaad. Ja. In Turkije was ook een koers na mijn voorjaar. Mm-hmm. Voor het tweede laak. Dus dat was zo'n beetje... Ze noemden dat de holiday race. Ja, ja. Maar dat was echt een gemoedelijke sfeer. Ja. Dat waren goede resorts. Daar hadden we nog iets. Dat was nog een beetje... Ook geen reis, maar... Ja, het leek er al iets meer. Het waren geen lange koersen, het waren geen dagen van 5-6 uur. Soms maar 3,5 uur koers. En de start en aankomst was altijd vlakbij waar je sliep. Dus je verloor geen tijd. En dan hadden we nog wat tijd. Het was er goed weer. Dus het was om 10 uur nog aangenaam om buiten te zitten. Dan is het ook nog plezant. Dan heb je nog echt een holiday-gevoel. Ja. Terwijl dat je niet echt... Ja, zo'n resort is nog niet echt op reis gaan. Nee. Ja, veel op reis gaan. Dan zie je nog niets van de cultuur van Turkije. Hè? Nee. Je ziet dat resort. En... Dat is een, ja, inderdaad. Ja. Veel mensen die zeggen dat ze op reis gaan naar Turkije, maar niet van Turkije gezien. De meesten hebben Turkije nog niet gezien. Nee, in een resort geweest, daar kun je een andere vlag op plakken, dat is exact dezelfde. Ja, dat kan even goed België geweest. Dat is gewoon, dat hadden voor het all-in pakket en drie zon. Het is warm. Ja, en dat is ook oké, maar... En een beetje misschien Turks eten. Ja. Dat zal misschien wel een beetje qua cultuur nog zijn, maar voor de rest heb je niet het land ontdekt. Ja. En inderdaad, like dat je zegt, ja, nu zouden we moeten reizen, maar... Dat was het plan eigenlijk, van 3 maanden te gaan reizen met vrouw en kind. Oké. Okay. Als ik stopte, dat was echt het plan. Dat stond nog niet geboekt, maar wel in ons hoofd gezegd, oké, we gaan een maand... We doen een reis 2 weken daar, 2 weken daar, en dan gaan we een maand naar Canada. En dan, dat was eigenlijk het plan. Dus we waren al aan het kijken voor dat te doen, maar En dan nu... Wat waren de... Mijn vrouw had dat wel geboekt van in augustus, sowieso dit jaar. Mm-hmm. Van in augustus zou naar Canada te gaan, naar haar familie en vrienden. Absoluut, ja, dat ging al niet. Mm-hmm. En dan gingen we nu normaal nog eens. Mm-hmm. Sowieso. En omdat ik stopte, gingen we dan 2 maanden meer doen. Ja. Maar dat mag dan ook weer niet. Nee. Want zij is waarschijnlijk ook lang hier geweest zonder familie, dus ze kon... Ja. Elk jaar ging ze 1 of 2 keer naar daar. Ja. En haar moeder, die kwam ook altijd naar hier. Ah, oké. Ja. Dus dan kunnen we elkaar... We hebben in ons huis, hier in het huis hebben we een studio gecreëerd. Ja, voor... Dus als die dan zegt, ik kom even af. Ja, ik kan niet zomaar even afkomen. Nee, dus... En dan, als je dan naar hier komt, voor dan in een hotel te gaan zitten of ver weg, dat is ook te zot. En we hebben eigenlijk de investering om een goede studio te maken, dat ze het nog wel aangenaam hebben hier. Toch een privésfeer te creëren. Ja, dat is... Maar dan kunnen we het maximale toch samen zijn en toch nog zeggen van... Ja. We pakken. De hele dag met je schoonmoeder is ook niet... Nee, dat is niet bevorderlijk voor... Dat je s'avonds kunt zeggen, na het eten, wij gaan al rustig in ons zeteltje zitten. Ieder doet op zijn avond wat andere dingen ook. Dat is dat. En wat waren de bestemmingen die op dat moment op tafel lagen toen het wel nog mocht? Dat was een beetje ook combinatie met koffie natuurlijk. Hè. Ja. Niet onlogisch. Ja, niet onlogisch. Nee. Het vrouwken is ook wel geïnteresseerd daarin. Dus. Ja. En dat zijn dan eerder zo de bestemmingen, Nicaragua, die kanten. Ja. Zuid-Amerika inderdaad, omdat de koffie... Ja. En we wouden ook nog een deel Afrika meepakken. Hm. Maar dat was nog niet 100% zeker. Maar Nicaragua, die kanten, Guatemala. Dat zijn nog niet de heel toeristische landen ook, hè? Dus dat is nog wel plezant ook, denk ik. En speciaal zo, ja. Je kunt dat met, bij wijze van spreken met een rugzak doen. Ja. En dan wel een kleine meenemen. Ja, dat gaat allemaal. Want hoe oud is die nu? Bijna 2 jaar. Een jaar en 10 maanden. Ik denk nog niet te eenvoudig geweest zijn om echt veel mee te trekken dan, denk ik. Hè. Nee, dat niet, maar... Lul. Wel wat gewoon... Moe maken. Wel laten stappen. Ja, achter een kilometer of 3-4, dan is dat gedaan. Dat is ideaal. Maar ja, dat was dan het plan. Van koffie samen met het land te verkennen. Een koffieboerderij te bezoeken. Ja. Zoiets zouden we gaan combineren. En
nu? Wat zijn nu de plannen, aangezien dat die... Ja, vanaf het mag, zijn we weg naar Canada. Ja, zo simpel is het, ja. Als je nu gaat, dan moet je eerst nog een week quarantaine doen. Ja. En een week als je terugkomt. Dus voor 2 weken daar te zijn, moet je eigenlijk ook al 2 weken... Moet je 4 weken verlof pakken. Ah ja, 4 weken. Ja, inderdaad, ja. Maar nu mag ze wel van thuis uitwerken. Ja. Ze heeft werk hier in België. Dus als we dan terug thuis komen, die week quarantaine, moet ze geen verlof verpakken, want ze kan... Ja, ze kan wel werken. Ze kan werken. Ja, dus dat is inderdaad wel nog op zich. Dat is ook mooi van het werk, dat ze zeggen... Ja. Dan moeten we nog 3 weken pakken voor 2 weken daar te zijn. Ja, maar ik heb het ook zo gehad. Ik heb zo mijn vriendin is psycholoog in de praktijk, en daar was er ook iemand geweest die positief getest had een paar dagen later. En dan moest ik ook zo mee halve in quarantaine. Ja. Maar aangezien ik van thuis uit kon werken, zeiden ze ook van het nieuwsblad van... Ja, dat is goed. Maakt niet uit, want ik moest de veldertkits doen op dat moment. En ik was al heel in paniek. Van, ja, ik kon niet bij mijn layouter zijn en bij mijn grafisch vormgever en wie dat je nog allemaal daarvoor nodig hebt. Maar uiteindelijk blijkt toch dat je veel kunt doen thuis ook. Ja, zeker. Maar ik denk het wel gezond is van, af en toe een andere locatie te hebben. Ja, want de hele dag thuiswerken en dan het werk is gedaan en je bent nog thuis. In dezelfde omgeving denk ik dat... Niet super gezond is. Nee. Ik denk wel dat dat ook een voordeel is, van dat 2 of 3 dagen per week. Ja. Maar niet elke dag. Nee, inderdaad. Ik denk dat sowieso ook naar de files toe. Ik ben hier de Kennedy Tunnel gepasseerd, dus daar altijd miserie. Naar de files toe kan dat ook wel helpen, dat die 2, 3 dagen die mensen thuis kunnen werken. Ja. Dat is wel het positieve aan de COVID geweest. Dat er wel opening is geweest, dat er mensen toch, is van thuis uit werken meer geproefd is, dat er een beetje gepusht is. Ja. Om het toch te proberen te doen. Ja, ik heb het altijd gedaan als freelancer. Ja. Ik werkte vroeger als regio-correspondent, nu als eindredacteur. En daar zit ik iets meer op de redactie. Maar anders werk ik altijd van thuis. Maar om duur is het ook niet meer zo plezant. Bij ons was dat ook niet zo handig met de kleine dan. De crèche was dicht. Ik heb er allemaal niet. En ik moest gewoon werken, zij moest werken. Ja, en de kleine mocht ook niet naar de grootouders, mocht niet naar de crèche. Eigenlijk was dat een beetje allemaal een vergeten situatie. Want ik denk dat er veel mensen een beetje in de problemen. Mm-hmm. Dat geeft stress, dat geeft frustraties in hun koppel. Ja. Ik denk dat voor veel niet gemakkelijk geweest is met jonge kinderen. Ja. Ik denk dat er zowel een piek is gebeurd in het aantal kinderen die geboren zijn, als een piek in het aantal scheidingen. Denk dat. Allebei er is een... Moest je dat naast elkaar leggen, denk ik dat dat wel nog op zo'n volgende wil. Ja, dat is sowieso niet evident, heel die situatie. Nee, wij zaten ook net in de verhuis toen. Allee, we hadden een huis gekocht in december een compromis getekend. Maar we konden er pas in juli. Maar omdat die mensen waren nog aan het... die mensen waar we het gekocht hadden, waren nog aan het bouwen. Dus hun bouw schoof op, maar daardoor was er de kans dat wij nog niet op tijd in ons huis konden zitten. Oh. Maar wij hadden al... onze uur op zeg en dat was dan een nieuwe misschien en... Hing dan iemand nieuw, dus wij zaten zoiets van straks moeten wij nog ergens voor 1 of 2 maanden bij onze ouders weer wonen. We hebben een hond en 2 katten, dus neem die dan ook maar nog een keer mee. Die nog eens een keer meer verhuizen. Nog geen kind natuurlijk, dat is nog slecht. Nee, maar niet goed, omgevingverandering voor die dieren. Nee, het is allemaal... Ja. Maar goed, laten we hopen dat 2020 blijft qua omstandigheden. Ergens toch een verloren jaar. Ja, voor veel mensen. Het is gewoon voor de hele wereld een verloren jaar geweest, denk ik. Nee. Het mag veranderen. Ja, dus dat. En de plannen voor 2021, hoe zien die dat? Want dat is altijd mijn laatste vraag. En misschien moet die ook gewoon als laatste vraag dan gebruiken. Wat mag ik u toewensen de komende maanden, jaren... 2021. Ja, ik ben... nu heb ik officieel nog werk. Maar 2021 gaat ingezet worden als werkloos. Het zwarte gat. Ja, dat zeggen ze toch, maar... Ja, ik heb mijn bijberoep, maar dat is heel klein. Ja. Ik moet dan nog... ik heb mij al ingeschreven bij de instanties dat ik mij moet inschrijven. Of ik dat al mag houden of niet, of dat moet allemaal beslist worden. Ja. Ik heb wel... ik heb doelen, ik heb iets in mijn hoofd zitten dat ik wil gaan doen. Wat dat nu niet mogelijk is met de COVID natuurlijk. Nee. Café Frangal vooral wil ik uitvergroten en wil ik toch een realiteit van maken. Ja, dat is een mooie ambitie om te hebben, denk ik. Hè.
Ja, ik was begonnen nu, ja, 1,5 jaar geleden met de bedoeling van de hobby gewoon te doen. En ik dacht, ja, als ik 25 kilo koffie per maand kan verkopen, en dan ben ik heel blij. Dan, en nu zitten we aan 100 kilo per maand. Okay, dus dat is een heel mooie evolutie die ik zelf niet had verwacht. En ik denk mijn klanten daarvoor. Voor de mensen die niet aan het luisteren zouden zijn, waar kunnen ze het vinden, Café Frangal? Gewoon online. Als je Café Frangal in de Google, zal ik zeggen, intik. In de Google. Ja. Caféfrangal.be of .com. Ja, inderdaad. En dan heb je een online store. En ondertussen heb ik al zo wat accessoires ook bijgemaakt. Je hebt een t-shirt aan. Ja, van, een trui van Frangal. Ik heb, met de definitie van de Frangal. Ja, in de woordenboekstijl. En dan heb ik nog klakken laten maken. Ja, ja. En zo zakjes. Ja, van die totebags. Ja, totebags. Ja. Daar liggen ze. Op de dingen. En ja, ik heb ook een theegamma er nu bij, sinds 2 dagen. Voilà. Die heb ik zeker al 1,5 jaar in huis. Allemaal geproefd, getest, nog eens getest. En we zijn ermee mee aan gaan nu. Maar stap voor stap, rustig ontwikkelen. Kwaliteit en moet allemaal gelijk zijn. Ja. Dus als je denkt aan Frangal, dan weet je gewoon dat is dat. Ja, ja, dat kwaliteit is voor ons. Dat is de bedoeling van mijn ideologie. En de koers, daar? De koers blijft in combinatie. Want ons logo is Frangal, met eronder Coffee Bike Stories. Ah, ja, ja, ja. Dus het koffiehuisje, waar de fietsers sowieso welkom zijn. Ja. En waar de koers op de tv zal zijn. Ja. En de stories, het café vooral. Hè. Ja, absoluut. Ja. Zo. Dus zo'n beetje, dat is het idee van ons logo. Oké, ça va. Dus ik kan hopen dat we dat binnenkort, of ja, we gaan wel zien wanneer dat is met al die... ja. Dat we dat ooit eens kunnen opnieuw doen zonder microfoons en met een goede koffie erbij. Dan ben ik content alleszins. Ik ga je heel erg bedanken voor ondertussen 1 minuut en 12 in de podcast, dus dat is tof. Ik moet eigenlijk ook Guy van Langberg bedanken, want die heeft mij wel een aantal dingen opgestoken. Dus ik ga ook niet zeggen tegen hem en kijken wat hij effectief, of luisteren dat hij effectief luistert. Dus ik ga gewoon niet zeggen. Dus alstublieft, merci. En dan, nog een goede dag aan de Guy. Ja, dat is de perfecte afsluiter. Stervende zwanen.